My fans are ball of energy, fashion and creativity. It's all fun and games, outrageous really, laughing and cuddling with neon kitty. Zusjesdag? Zusjesdag? Ja, we blinden het een maand geleden, weet je nog? We gaan verstoppertje spelen op zoek naar schoenen. En bungee jumpen in baljurken. Bungee in baljurken? Klinkt geweldig. Maar onze jurken zijn bij de stomerij. Over dat klimmen. En dan kunnen we een modeshow houden op de top van de berg. Geniet van zusjesdag, jullie twee. En vergeet niet, helmen bij die baljurken. Oeh, ik zet er tiara's op. Klaar om de berg op te gaan, Jolisa? Ja, natuurlijk. Kan niet wachten. Ik maak je de meest comfortabele stoel ooit. Mijn eigen ontwerp. Ga je gang, probeer het uit. Tuurlijk. Oh, bedankt, Neon Cutie. Dit is echt comfortabel. Oh, dat was erg mooi en heel eng. Nu dat je uitgerust bent, zullen we vertrekken? Ja, helemaal. We gaan. Laten we het doen. Maar eerst moeten we misschien een snack nemen. Brandstof voor onze grote dag. Kom op. Woehoe, dat was leuk. Nog een keer. Wow! Nog eens, nog eens! Misschien niet. Wow! Versleerhakken zou gaan. Oh, ja, verstoppertje. Ik denk dat ik per ongeluk een beetje in slaap ben gevallen. Ben je klaar om Rainmeister te spelen? Op een trampoline? Maar eerst kunnen we rustig zitten en diep ademhalen. Sis, je hebt er geen zin in vandaag, of wel? Of iets doen van wat we hadden afgesproken. Je bent echt moe, hè? Oh, ja. Waarom zei je dat dan niet toen ik het vroeg? Ik wilde je niet teleurstellen. Maar de waarheid is dat ik te kapot ben voor iets als bungee jumpen of trampolinestretting. Het spijt me. Sorry dat ik zusjesdag heb verpest. Dat weet je niet. We kunnen het nog steeds doen. Kan dat? Oeh. Ik heb het perfecte spel. Het heet Val niet in slaap bij deze stijl. Dus let op, fashionistas. Volgend jaar is de populairste kleur kauwgomroze. Oh, dit is fijn. Net Neon Kitty roepen? Je bent toch niet van plan om haar mee te nemen naar New Fab City? Nee. Daar ben je, mijn knuffeltje. Ze weken in de andere meisjes zullen het niet begrijpen, maar je gaat, mijn schatje. Je moet kalm blijven. Ik weet het.
even kijken hoe het met mijn lieve meisje gaat. Oh, nee! Wat is er, Neonlicious? Niets. Ik kan alleen mijn, waterproof beret niet vinden. Voor dat onvoorspelbare weer in New Fab City. Baret! Waar ben je? Kleine hagen, schattige poesvormige baret. Oké. Neonlicious, rustig. Je hebt nu geen waterproof baret nodig. Maar ik kan nu wel een waterproof tijdschrift gebruiken. Neon Kitty. Neonlicious, heb je Neon Kitty meegenomen? Ja. Waarom? Ik wist dat dit zou gebeuren. Die kiddiepoes had geen toestemming om op te stijgen. Ik weet dat jullie het niet snappen, maar ik ben een beetje bang voor dat hele modelwerk. Ik ben het niet gewend om voor veel mensen te staan. En ik dacht dat, als Neon Kitty bij me was, door haar in de buurt te hebben, voel ik me altijd beter. Woehoe! Kom op! Yes! Heel goed, Neonlicious. Je bent zo klaar om te strutten. Dat klopt. We zetten de kat in de catwalk. Je komt nooit van mij weg, Neon Kitty. Ik ben de snelste en de beste kattenvanger van de hele wereld. Voorzichtig. Al deze outfits moeten het weekend nog overleven. Ben je echt het hele weekend niet thuis? Yep, want dit is hoe mijn schema eruit ziet. Ik heb een fotoshoot, modeshow, interview en nog een fotoshoot. Neonlicious, we staan allemaal klaar buiten. Ben jij zover? Ja, zeker. En je weet zeker dat we niet met je mee kunnen? Deze keer niet, baby. Maar je zult het hier hartstikke gezellig hebben met je... met je oppas die ik absoluut heb geregeld ver van tevoren. Oeh, ik kan wel oppassen. Wat? Ik heb tijd en ik vind het met Diva ook altijd enorm gezellig. Hoe moeilijk kan het zijn? Ik bedoel, je bent niet de meest volwassen queen in huis, snap je? Nee, dat snap ik niet. Leg uit. Ik bedoel, je weet hoe je leuke tijd moet hebben en een geweldige show moet geven, maar deze twee zijn echt een handvol. Hey! Ik probeer alleen maar te zeggen dat het misschien beter is als Royal Bee of Swag het doet. ik ga je pakken, ik ga je pakken. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dat was zo goed. Kitty. Laten wij ontbijten nu. La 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 la. Misschien hebben we het mis. Oh ja, ze heeft dit helemaal in de pocket. Wow, alles is in orde. Ik kan dit. Tada. Het is schitterend. Net een baljurk. Oh ja, dat is vet zeg. Tik hem aan, zus. Gelukkige verjaardag, mijn grote kleine zusje. De ballenbak is gearriveerd. En ik heb ook nog 50 zakken met ballen in 3 aparte klempers gepropt. Ja, wat dat betreft. Ik weet dat ik zei dat ik een ballenbak wilde. Maar nu wil ik eigenlijk liever een dansbal. Wacht, meen je dat echt serieus? Ja! Oh, oké. Even denken. Ja? Ja, dit kan werken. We kunnen in de ballenbak dansen. Het wordt een ballenbak dansbal. Goed idee, zus. Enorm bedankt, lieve zus. Zou je ook een baljurk voor me kunnen maken met haast? Ik zou er graag een willen die op mijn taart lijkt. Alsjeblieft.
Oh, Neon Cutie. Er is niet genoeg tijd om een nieuw jurk voor je te maken. Maar ik beloof je dat je een geweldige tijd zult hebben op je bal, wat er ook gebeurt. Ja, je hebt gelijk. Pak wat rust. Je feestje is vanavond en er zijn een biljoen ballenbakballen die de jarige Joep zullen willen ontmoeten. Ik ben helemaal niet moe. Ik heb veel sprookjes gelezen en ik oefen al dagenlang mijn dansbewegingen. Ik ben er zo klaar voor dat ik... Je eten is klaar! Oh, huh? Aww, mooie verjaardagsdromen, Neon Cutie. Ik hoop dat je van taart droomt. Ik herinner me niet dat ik hier naartoe ben gegaan. Oh nee, mijn feestje is begonnen. En ik heb nog steeds niets om aan te trekken. Kunnen jullie twee serieus een baljurk voor me maken? Wauw, kan dat nu meteen? Een baljurk gemaakt van een bedspray? Dat zou kunnen werken. Wauw. Oh, dit kan ik niet dragen. Het spijt me, maar het is enorm indrukwekkend naaiwerk voor twee kleine katjes. Hallo? Is er iemand? Jammer. Ik denk dat ik toch geen nieuwe baljurk nodig had, schat. Maar natuurlijk heb je een nieuwe baljurk nodig, Neon Cutie. Het is jouw verjaardag. Neonlicious? Ja! Ik ben het. Het is waar. Ik ben je feeëngids zusje. Ik zal je helpen de baljurk van je dromen te maken. Echt waar? Ja, dat zei ik net. Oh, ik ben aan het dromen. Ik vind dit leuk. Mag ik een baljurk die groot en mooi is met taart erop? U wint is mijn mode-uitdaging. LOL surprise. OMG, wow. Ik heb de perfecte baljurk voor jou. Dit is het niet helemaal. Wat dacht je van een baljurk zo zoet dat het een grote mooie verjaardagstaart is? LOL surprise. OMG, wow. Ik heb de perfecte baljurk voor jou. Wauw, geweldig. Maar als mijn baltaartjurk te lekker is, gaat iedereen hem opeten. Wat dacht je van een jurk die zo groot en poefy is dat het op mijn taart lijkt? Het kan veel kleuren hebben, sterrenhagelslag, chique handschoenen en een hele grote strik. Weet je het zeker? Je blijft van gedachten veranderen. Dat is een beetje jouw ding, hè? Ik weet het zeker. Laten we dit doen. LOL surprise. OMG, wow. Ik heb een perfecte baljurk voor jou. Deze jurk is perfect. Dank je, dank je, dank je wel. Dank je, dank je. Nee. Mijn verjaardagsfeestje is geweldig! Ik heb nog een verrassing voor je. Mijn baljurk! Je hebt het gehaald! Maar hoe? Je bent echt een feeëngids zusje. Huh? Ach ja, ik moest natuurlijk de verjaardagswens van mijn zusje laten uitkomen. Trek hem maar gauw aan. Maak me zo blij. Maar voor je volgende verjaardag kun je aan één thema houden. Eerst was het rolschaatsen, toen was het een luchtkasteel. Je hebt gelijk. Ik verander veel van gedachten. Maar het beste verjaardagscadeau van allemaal is tijd doorbrengen met mijn familie en vrienden. Zo is het. Laten we dansen.